beeldende kunstregeling of BKR. Die is zo'n de jaren 60 een paradies voor een protte kunstenaars. Haar werk was meestens onkocht door het Riek. Zouders en depots van de oerriet. Hol nu, maar je werk dat net in verlet van hier. In Friesland voelt dat wel ta. In de Rijnestad roem de regeling liep wel volslaan uit de haan. Kunstenaars moesten meer ondernemer worden. En in 1980 kwam er een eind aan de BKR. Nog dit jaar wordt de collectie Frieske BKR-kunst oprommen. In het historisch centrum Ljouwert is een expositie over de Frieske BKR-periode. Ja, ik zit mooi in de lucht. In de jaren 60, 70, toen begon het echt te groeien. En toen ging het opbreken dat die regeling geen limiet had. Er was een soort open einde. En je zag die aantallen, als je die grafieken ziet, dat ging enorm omhoog. Hè? Landelijk van een paar honderd tot 1500, 2000, uiteindelijk 3500. Ja. En in Friesland dat begon met een handvol en het eindigde zo met 80 in die orde. Dus ja. Vrij bescheiden als je ziet wat dat landelijk allemaal betekend heeft. Maar je had in de jaren 70, het begon al eind 60, een soort een modieuze trend dat men buiten wilde wonen. Met de kleine huisjes, hier was hier krimp, dus allemaal van die kleine huisjes langs de dijk. Goedkoop. En men ging hier wonen en de BKR in. En dat heeft in de jaren 70 vooral ook veel druk gezet. Ja, je had vrije vestigingen, die mensen zaten in Amsterdam en toen had je nog geen kraakpanden. Dus die mensen zaten te woekeren met ruimte. Waar moesten ze aan het werk? En Friesland, goedkope huizen met schuren erbij. Dus die kwamen hier naartoe, want ze hadden goed loon, ze hadden krediet. Want ze zaten in de BKR en die kwamen hierheen. En die kwamen tegen dat ze dus veel te weinig omgerekend, terwijl er wel een rekenmodule voor was, voor hun werk kregen. Dus dat was eerst een hele strijd van zoveel is het waard en zoveel, een heel gedoe. En uiteindelijk is dat allemaal bijgelegd enzovoort. En toen is hij eigenlijk ook beter voor de rest van de Friezen gaan functioneren. Tot erop, ik geloof dat er uiteindelijk zo'n man of 60, 70 Friese en importkunstenaars in zaten. Ja, en hier is 30, 40 letter aan je 70 wie dat natuurlijk een beetje versloerd tot toch een soort hoornophoorderij. Maar de intentie waarmee het ooit insteld is en ik de mensen die daar een heel soort werk verdienen, ja. Daar denk ik nou heel oorzoer. En daar heb ik eigenlijk hele grote waardering voor. Die bezuinigingen die beginnen eigenlijk al in de 69, begint de eerste. Dan moet het getemperd worden. Maar zo begin jaren 80, dan gaat de recessie, de economie gaat achteruit. En dan wordt toch de noodzaak benadrukt om die regeling echt paal en perk aan te stellen. Dus dan is de een na de andere minister, Boersma bijvoorbeeld is daar, Lau de Graaf, dat was ook zo'n boeman die dat allemaal wilde opheffen. Het begon al te donderjaaien, maar het feit dat we zoveel bijverdienen moesten voordat die in opmerking kwam voor de BKR. Dan moest je eerst toch wel, alsof je 3.000 goenen, moest je toch wel zelf verdienen. Bij een expositie of wat dan ik maar, of bij werk. En dan kwam je wel in aanmerking. Maar als je dat net hier, dan bleef je in de socialisering en zo wat. Dan weer het echt gewoon ophouden. Ja. En je moest denk ik een opleiding halen, of je moest in ieder geval wat budgetten halen. En als je dan daarna net meer die uitkering krijgen kan op een of andere manier, dan ben je zo afhankelijk van galeries. En dat er dan helemaal de klad wat in de kunst. Ja, dan ben je een heel soort die ben dan in de bijstand te lonen komen, denk ik. Ja, dat houdt net op. Ik bedoel, dat is niks. Ja. Dus die had verschrikkelijk moeilijk aan de nacht, denk ik. Ja, die ben al tussen de wal en het schip dan. Ja. En toen de BKR een keer ouder aan weer, windelijk diverse jongens die zich daar een huis met een zwembad.
Kijk, ik ken het BKR-jongen, die in de tuin van dat jeugd. Een zwembad in de tuin. Die raken van hier daar op de oren in de bijstand. Dat het zelfmoorden opleveren. Ik ken het samentreien gevallen. Ja, heel tragisch. Ja, toen werden we eruit gezet. En ik mocht ook geen les meer geven. Nou, toen kwam ik eerst in de sociale dienst. Ja, dan krijg je sociale knakers, zeggen we dan. Maar je kon doorgaan met werk. Want ja, je was nog eenmaal zover dat je zei... Ja, ik ben schilder. Ja. En ik kon doorgaan. Nee, dat is allemaal wel goed gegaan. We werden door, weet ik nog, Sirikstra belde ons. Van de BKR. De man hier. Echt een geweldige man. Die leefde met de kunstenaars mee. En die belde ons op en die zei van... Dan en dan is het afgelopen, jongens. Ik weet vanuit Den Haag dat het gaat gebeuren. Lever een zo'n groot en zo duur mogelijk ding in. Wat het maximum wat je kunt doen. En nou, dan kon je het langst uitzingen. In Friesland hebben wij het idee, functioneert het steeds beter en beter. Alleen nog in Amsterdam ging het, in Rotterdam en Den Haag ging het mis. Daar kon ze het net balwerken. Daar kon duizenden kunstwerken kwamen binnen. Er waren te weinig opdrachten. Je kon echt net één opdracht van een ton aan. Dat moest echt een beetje in verhouding. Dus dat zeiden we hier echt wel. Ja, het probleem van daar komt je te lezen. Toch is het zo dat beeld dat er alleen maar aangekocht werd en zolders vol en kelders vol met kunst, is eigenlijk in Friesland nooit aan de orde geweest. Want ik ben nog eens gaan kijken, want er is in 1983 heeft Leo de Courant een onderzoek gedaan hoe dat nou zat in al die gemeentehuizen. En de meeste gemeenten hadden dat heel goed op orde. Die hadden daar, dat werk kwam onder de mensen, werd bij instellingen, gemeentelijke instellingen of een kunstuitleen werd opgezet. Het is 50-50, werk van enige waarde en werk zonder waarde. En dat van zonder waarde raakt automatisch achterin. Ja? Maar de rijksgebouwen hing je vol van dat werk wat wel, dat ben de mensen helemaal vergeten. Maar als er een minister op tv komt en die staat voor een eenvoudige schilderij, krijgt er 100% van zegt, dat komt uit de BKR. Ja, daar let ik op als ik dat schilder. Zo. Ik denk, ja, stel je er voor niks voor, ja. Dat moet de overheid net oerslaan. Nee, maar dat hebben ze wel dingen. Wat het weer gewoon op houderij. Ja. Hand ophouden. Ja, nee, we hoeven niet eens hand op te houden. We kregen het gewoon allemaal voor zomaar en zo. We hoefden daar niks voor te doen. Dat was de gedachte van een groot deel van de mensen, toch van de omgeving. Dat de omgeving je aanzegt voor iemand die het incasseren tot en met, ja, want er zijn wel dingen hoe bekend, hè. Dus een kostwinner koe op lijst dat 800 gonen in een week bruto van die BKR krijgen. En die bedragen die circuleerden dan weer zo. Nou, dat is natuurlijk een schandaal. Het is weer net haan op horen. We leveren er wat voor in. En dat is dat is iets, ja, wat de mensen doen in die tijd ik net begrepen. Ja, BKR, rots van je leven, hand ophouden en die kunst is dit. Nee, dat wie het net. Ja, maar dat weer net zo. De meesten werken hard voor dat geld. Ik bedoel, de opdracht die ik maken ga, een beul voor werk. Dus en de schilderijen. Dus de meesten hingen echt. Ik zei, nou, zout Auke ek en wat hè? En dat wie ik toch iedere 2 maanden moest inleveren. Ja. En iedere 2 maanden. Het werd een soort examen.
Ja, ja. Oké. Die heus net zo dat het weer van, ja, doe maar. Hier net, in Friesland net, ja? Absoluut niet. Er wordt vaak nog iets aanwezen. Het fascineert mij wel dat de contraprestatie en de BKR... die hebben er volgens mij heel erg daarbij droegen... dat op de dag van Joert, en we zijn alweer 30 jaar verder... er nog steeds een sfeer om beeldende kunst en kunstenaars in Nederland hingen van uitvretters, mensen die het niks doggen en die het samayield krijgen van de oerhiet en die rommelmaatje wat net in je mooi vindt en wat alle keer op zolders van gemeentehuizen leidt. Dus dat is al 30 jaar lang net meer gebeurd. Ik heb het vermoeden dat veel van die oude generatie kunstenaars eigenlijk niet eens willen weten dat ze in de BKR gezeten hebben. Dus die worden ermee geconfronteerd en dan zeggen ze, nou ja, laat maar. Dat was toch, zeker ook door die beeldvorming in die slotperiode, was het geen pre als je in de BKR zat. Dus als je dat nu nog mee geconfronteerd wordt, dat is liever iets... Dus ze hebben daarna hun eigen broek opgehouden en dat was niet iets waar ze achteraf nou erg trots op zijn. Ja. Terwijl dat niet altijd terecht is, want ja, het was een regeling waar gewoon hele goede kunstenaars in die periode ook gebruik van maakten. Dus dat komt door die beeldvorming dat zo is uitgepakt. Dan skam je ze zich omdat ze misschien in die tijd net het werk maken wat ze eigenlijk woonden of zo. Misschien, ja, ik wil net direct negatief zeggen. Van dat ze doen net goed werk in leven. Kan ik wijzen dat ze zich wat skam je voor het begin. Ja, en dat ze de hoorn ophouden moesten in plaats van dat het naar een galerie ging of zo. Dat ze namen maken, nou ja. Wat dan heel apart is, dat is iets wat uit nobele motieven ooit mensen die het beste met de kunst voor hier begonnen is, uiteindelijk dus na 50 jaar het Sint-Oerstelde bereikt had. Maar dat komt net alleen door de BKR, hè, maar het wel bijdroegen aan die beeldvorming. En dat is heel spietig. En dat hele gedoog hoe linkse hobby's, hè, wat de Joerte daar nog steeds zo is. En dat kunst, dat is toch dat smiet al niks op. Nee, maar de BKR is een ontspoord iets worden. Ja? Een maatschappelijk ontspoord iets. Want iedereen mocht op een gegeven moment kunstenaar wijzen. Je mocht een reed voor grien aansjen. Dat had de wet op een die tast doen. Ja? En dat weer uit die gedachte van wie zal zeggen wat kunst is. En dat weer juist een gedachte. Maar het is dus echt helemaal uit de klauw gegaan. En dat is heel betreurenswaardig. En ik heb nooit begrepen dat zo iemand als Lubbers, als Brinkman, er wat inzicht in hen. Die hebben dat gewoon van, met hem hier wat zo, weg daarmee. Brinkman stond voor kwaliteit, ondernemerschap en niet leunen op de staat. Hè. Dat was een soort nieuwe impuls die hij aan het kunstbeleid gaf. Maar die oefende ook druk uit vanuit WVC om die regeling op te heffen. Dus die kreeg op een gegeven moment ook een taart in zijn gezicht door kunstenaarsacties die als tegenwicht daar tegenin gingen. Ze woonden er helemaal een einomaatje, hè? Maar iets wat een verworvenheid, dat is iets wat je net allemaal niet van die inderdaad door uitbereiken kan. Dat doen ze nou ook al op hele gekke manieren, maar dat weer doen we. Er leefden zo'n soort mensen van en ja, ik bedoel, dit is weer een asociale opstelling. En logisch dat wij doen in opstand kwamen. Het is onfatsoenlijk, het is onbehoorlijk. Die beeldvorming moet weg. Ik zie hier, terzij ze er wel zitten, moeten ze een hand maar opsteken. Ik zie hier geen langharig werkschuw tuig dat makkelijk profiteert van uitkering. Dat vond ik ergens in de Telegraaf van 69. Dat is toen begon het eigenlijk die weerstand wat. Wat deze artistieke boeren, burgers en buitenlui beogen, is niet het martelaarschap dat de ware kunstenaar kiest,
maar een veilig door de gemeenschap gewaarborgd bestaan met salaris en ouderdagsvoorziening. Dat was, kijk, dit is gewoon staatskunst, die kunstenaars. En dan was het ook nog langharig tuig dat alleen maar, een beetje zat te land te vanten. Dat was het beeld wat neergezet werd. Hier gaan wij, doen we echt wel op de barricade gewoon. De beelden inpakken en het Fries Museum dichtplakken en mijn spreuken erop. Ja, wat het Ruud Helle had, dat is jammer, maar we hebben wel een geweldige solidariteit. Ja, dat is echt een mooie tijd. Oh, ik weet niet, dit is het. Dit is Matahari, denk ik, daar op Nou. Of op kelders, ja. Actietijd. Ja, de actietijd, ja. Mooi. Auke Wassenaar, zo waren nog Martine Bakker. Er waren een aantal voorlopers in de strijd, zal ik maar zeggen, die de mensen en ook landelijk deelnamen aan die vergadering. Nee, we hadden eerst die acties en toen hebben we het Fries Museum gesloten en het museum in Franeker en allemaal. We hadden ook de volledige meewerking van de directeur, dus dat scheelde al een stuk. En we ben hier nog in het Fries Museum, in het Prinsessenhof bij West. En Jan Mulder, Jan Mulder heet hij. Ja, Jan Mulder. Oh, jongens, terug. Ja, ik zei, Jan, wat doen we niks, joh. Wat doen we niks. Ja, maar... En er komen allemaal buitenlanders hier. Ik zei, die wachten toch maar even. Er zijn ook dingen gebeurd, tentoonstelling in 1983 bijvoorbeeld, een grote tentoonstelling in het Prinsessenhof, waar en het Fries Museum, waar alle Friese kunstenaars die in de BKR zaten, een stuk of 70, hun werk lieten zien. En burgemeester Hartkamp die opende dat met een grote speech in het Prinsessenhof, kan ik me herinneren. Met een oproep aan de gemeente van, dat ze het eigenlijk, dat was ook zo. Hij zei van pas het nou toe, want het is voor jullie zuiniger. Ja. De gemeenten die hadden minder kosten aan de BKR dan de bijstand. Ja. Dat was 10% en de BKR was 5%. Dus uit zuinigheidsoverwegingen zei hij, pas die BKR maar toe. Dus zo werd dat eigenlijk gebracht. Ik ga nog in het Haagse gemeentemuseum bij Van Noordwest. En dus... Daar leiden we daar vlakbij die Mondriaan, we hingen nog om onderaan. Die directeur, wie spook me oud, hè? Tingeren, jongens, tingeren. Ja, nee, we zeggen toch niks. We hadden wel van keus. Ja, maar die rommel driftig in weer. Ik weet dat ik geloof met Auke was. Nou, die weet ik maar. We slipten op de grond, op het beton. Het Stedelijk Museum in Amsterdam werd vanmiddag tijdelijk gesloten nadat naar schatting 100 kunstenaars het gebouw bezet hadden verklaard. De demonstranten eisten van de directie de beschikking over de nieuwe vleugel van het gebouw. En dat werd toegestaan. De kunstenaars willen de bezetting volhouden tot staatssecretaris De Graaf terugkomt op zijn plannen om op de kunstenaarsinkomens te bezuinigen. Toen werden we opgeroepen door de BBK en de BBK. Dat is de Bond van Beeldende Kunstenaars om daarheen te gaan. Dus daar waren we met een man of 100, dacht ik. En toen hebben we het stedelijk bezet. Dat ging redelijk simpel. In het Rijksmuseum gaat het om de zaal waar de nachtwacht van Rembrandt hangt. Ongeveer 70 kunstenaars willen bij dit wereldberoemde meesterwerk hun eisen kracht bijzetten. Als u begrijpt, het water staat ons werkelijk aan de lippen. Je kunt nauwelijks meer anders. En als datgene wat we nu erg dramatisch oproepen, als het niet door de politiek opgepakt wordt, dan krijg je straks niks anders dan 3200 guerrilleros. En ik denk dat we die niet moeten hebben. Directeur Levy van het Rijksmuseum besloot de rest van het museum open te houden en probeerde de demonstranten op andere gedachten te brengen. Ik weet dat u als beeldende kunstenaars de kunstwerken die je zijn natuurlijk heel hoog acht. Maar dat ik toch vind dat het kan zijn als zo'n bezetting wat langer duurt, dat er zich spanningen opbouwen die u, nog ik, in de hand hebben. Nee. Om te voorkomen dat er iets zou gebeuren, zou ik ook om die reden liever zien dat u uit deze zaal gaat. Nee. De kunstenaars zijn echter niet van plan de zaal te verlaten en willen de nacht doorbrengen onder de ogen van kapitein Banningkok en zijn schutterij. En vanuit het stedelijke, dat was zeg maar geconsolideerd, gingen we met busjes naar Rotterdam en dan bezetten we daar iets. En we hebben toen in Scheveningen nog een pand van Lubbers bezet, geloof ik.
Maar dat bleek weer een kraakpand te wezen. Dus toen gingen we onverrichte zaken weer terug. Ja. Op zich wel grappig om dat met collega's te doen. Maar het leverde niks op. Nee, want we hadden geen benen om op te staan uiteindelijk. Nee, dat was geen houden aan. Het was ook een tijd van veranderingen. En dat zag je ook los van de economische redenen en de kwaliteitsredenen. Zag je ook een andere intentie van de overheid die op een andere manier met die kunst bezig wilde zijn. Die niet die volksverheffing, zou ik maar zeggen, en die spreiding, kunst voor iedereen en kunstenaars in stand houden, werd het in de jaren 80 meer op kwaliteit, ondernemerschap. Het werd zakelijker benaderd en daarin paste die BKR niet meer. Het probleem van de BKR zie je het eigenlijk meer in Amsterdam. En daar winnen zoveel kunstenaars. Jij wint in Friesland maar 40. Ja. Wat is dat nou? Nee. Dus net iedereen ziet op hetzelfde moment in de BKR. Nee. Maar als je de vraag stelde om mensen op Stutten of zo, of Vreun of wat dan ook, van hoeveel things nou dat die in de BKR zitten, hè? Nou, dan zeiden ze 1000, 1500. Ik zei, we hebben maar 40. Er is dan druk om die 40. Ja. Even totaal fictief, maar als de BKR alleen in Friesland had bestaan, dat die in ieder geval langer had bestaan. Dat die beeldvorming van het Westen, waar echt ook misstanden waren en grote... Ik heb dat depot in Den Haag wel eens gezien, dat wilde je niet weten. En daar stond echt een berg van kunst die ook door de schappen heen zakte en uit de lijst zakte van ellende. Dat was niet goed geregeld, dat men daar weer een functie voor zocht. En dat heeft de beeldvorming heel kwaad gedaan. En dat was eigenlijk onterecht tegenover de manier waarop er in Friesland mee omgesprongen werd. Maar een heel soort van ons werk is dus naar het westen daar gaan, naar die grote kantoren daar. En toen kregen wij bericht dat er werk uitzetten worden zoeken. Dat konden we dan ophalen in Den Haag, ergens in een gebouw. Oh, ik denk, dat is prachtig. Er staat net bij wat er weer van mij. Maar er weer werk van mij en dat kon ik ophalen, want dat hier geen plak meer. Dit is een van die levendingetjes die ik waarom kreeg. Nou, dat is mijn butterplakje. Daar wijn ik op die plaats. En dit weer is bollen. Van thuis? Van thuis, 1971. Begin van de BKR, of tenminste toen ik voor het eerst in de BKR kwam, had ik dit inleveren. Ja. Dat ik weer hartstikke gelukkig maar. Ja, dat ik dit weer waarom kreeg. Ja. Het hing nou in de sleepkamer. Een prachtige herinnering aan Bob. En ik zei ze die vrouw, oh wat ben je blij, maar dat werkt wel waarom. En toen zei die vrouw, en ik vergeet het nooit weer, wat Engels, een prachtig Engels accent. Zei nou, jo bent de eerste die enthousiast reageert, zei ze zo mooi. En, want al die andere kunstenaars, nou, die zeiden, gooi maar in de container, hoeft dat werk niet. Ze zei, jij bent de eerste. Nou, ik zeg, van hoeveel kunstenaars? Nou, van honderden, zegt ze. Nou, ik zei, hoe is het mogelijk? Want ik zei, dit is toch een stukje van je leven, van jezelf. Maar het lijkt me een hele goede zaak om daar het kaf en het koren wat te scheiden en wat je echt wil bewaren. Want dat is dan ook, dat heeft de provincie trouwens ook gedaan. Niet vanuit BKR-werk, maar vanuit haar provinciale collectie een soort opschoning. En het werk wat je dan overhoudt, dat kun je dan ook goed onderhouden, restaureren, een plek geven en proberen daar toch ook dat te bewaren. Want als je alles moet bewaren, dan is het ook ondoenlijk wellicht. Ik wil graag dat mijn werk bij elkaar blijft. Waarom? Ik wil het niet versnipperen. Ja, want de kracht is met elkaar. Niet één schilderijtje. Maar de kracht van mij, dat is de stilte. Wanneer ze het zien, dan hoort het bij elkaar. Dit is van Murk van Stralen. Er zit een hele serie hier. Dit is een hele kenmerkende van hem. Die heeft ook nog op zijn laatste tentoonstelling gehangen in Franeker. Toen is ook werk hier vandaan naar Franeker gegaan. En dit is, even kijken, van 74. Dat is alweer een tijdje. Maar ja, dit is wel helemaal Murk van Stralen. Dat beetje Dali-achtige
De kunstenaars die er nu nog zijn, ja, dat is een soort cultuurpark Methuselem. Hè? Dat zijn echt krasse knarren. Ja. Die, nou ja, het probleem is nu, ze zien het einde naderen. Wat moeten we nu? Krijg je weer wat moeten we met al dat werk? Tja, alles wordt afgebroken. En dat is jammer. Dat is heel jammer. De galeries gaan dicht. Kan er niet meer bestaan. Er komen geen mensen. Dan is het nog te duur om het licht aan te steken. Dus die verdwijnen ook allemaal. Zo langzaamaan breken ze alles af. En dat is heel jammer. Want cultuur is toch kunst en alles wat er omheen hangt, is toch heel belangrijk. Ja, het is van een bloeiend kunstklimaat is het belangrijk om ik als oerhiet daar toch in te investeren. En je ziet dat in België met name prachtig en in Duitsland ook die deelstaten, wat er al je net beschikbaar is voor festivals en podia. En, ja, dat is echt een andere wereld dan waar wij zijn hut achteruit borken, de oude 30 hier. Het is toch belangrijk hoor. Je kunt wel heel hoog op je sokkel staan, kunstenaar te wezen, maar je moet ervan leven. De BKR is weg, dus. En, nou ja, zodoende heb ik nu een eigen zaak, een galerie, winkel, atelier, hoe we het noemen. Mensen kunnen hier zo naar binnen wandelen. Ze kunnen min of meer bestellen wat ze willen. Ik doe daar niet moeilijk om. Ja, ik ga gewoon door tot ik niet meer kan. En dan houdt het op. Zo simpel is het. Maar de mensen moeten ook leren kijken. En op een tentoonstelling zie je wel eens de mensen. Nou, dat is een blik. En dan naar de volgende. Dan naar de volgende. Die lopen in 10 minuten de hele galerie door. En dan gaan ze weer weg. Die hebben niks meegenomen. Je moet leren kijken. Dat is belangrijk. Tja. En we zien wel waar het schip strandt.